Wat zou zo dan als jongen in zijn geval? Ik? Ja. Ja. Oh, I did it my way. Dan krijg je even dat moment van. En dan komt de finale. Oh. Je moet lekker bombastisch doen. Ja, goed. Ja, ik ben dichter naar zaken als voetbal. Ah, televisie niks. Nee. Ja, maar ik ben net zo dichter als een televisie. Nee, dat is niet. Nee.